Man doodgeschoten bij Bapor Kibra. Dat gebeurde in de vroege ochtend, in de nacht van dinsdag op woensdag, is het eerste moord gepleegd op Curaçao. De politie kreeg rond 12:30 vanochtend vroeg, de centrale meldkamer van de politie kreeg een melding van een schietincident op de parkeerplaats bij Mambo. Bij aankomst van de eenheid van Mambo trof men een man aan die op de grond lag naast een rode Chevrolet Spark. De man had meerdere schotwonden. Onmiddellijk werd een ambulance opgeroepen. Bij aankomst constateerde het ambulancepersoneel dat de man geen tekenen van leven meer vertoonde. Een politiedokter kwam ter plaatse en stelde officieel het overlijden vast. Er werden meer dan 20 hulzen in beslag genomen en ook een vuurwapen dat waarschijnlijk het slachtoffer bij zich had. Ook werd het voertuig in beslag genomen aangezien dit kogelgaten vertoonde. Volgens de informatie die ter plaatse werd verzameld was het slachtoffer bezig Mambo te verlaten toen een persoon hem verraste en het vuur op hem opende. Na de daad stapte de dader in een donkergekleurde auto en vluchtte.